Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat de rechtbank op Curaçao Campo Alegre failliet heeft verklaard. Dit is een gevolg van hoogoplopende schulden. Het gaat zowel om het bedrijf Rectour, dat het bordeel exploiteerde, als Campo zelf. Er zou sprake zijn van schulden bij verschillende bedrijven, waaronder aan een bedrijf dat schoonmaakt. Volgens de krant is er verder een schuld van 6,9 miljoen gulden aan de belasting. Gisteren stonden 2 agenten voor de rechter. Ze worden beschuldigd van geweld tijdens een arrestatie. Het gaat om 2 Curaçaose agenten van 43 en 50 jaar... die vorig jaar in mei de Colombiaanse eigenaar van een bakkerij in Otrabanda arresteerden. Daarbij zouden ze onnodig geweld tegen de man hebben gebruikt. Onder meer door een knie in de borst van de man te drukken... en zouden ze het hoofd van de man tegen een wagen hebben geslagen... terwijl hij al geboeid was. De agenten ontkennen de beschuldigingen en zeggen dat de man niet de orders van de agent opvolgde en hen meerdere keren uitschold. Dr. Izzy Gerstenbloed heeft gisteren bekendgemaakt dat er weer een nieuwe coronabesmetting op Curaçao is geregistreerd. Het gaat nu om in totaal 21 besmettingen. De afgelopen 5 besmettingen zijn allemaal afkomstig van mensen die in quarantaine zitten. Volgens Izzy Gerstenbloed zijn degenen die besmet zijn geraakt afkomstig uit Amerika, Colombia en Santo Domingo. De Koninklijke Marechaussee op Curaçao heeft gisteren 2 vrouwen van 34 en 26 jaar oud aangehouden. Ze worden verdacht van witwassen. Dat heeft de Koninklijke Marechaussee gisteren bekendgemaakt. De 34-jarige Curaçaose is werkzaam bij de kustwacht op Curaçao en wordt gezien als hoofdverdachte in het onderzoek. Dat onderzoek staat onder leiding van het Openbaar Ministerie. Het onderzoek door de Marechaussee is gestart op verzoek van de lokale autoriteiten en de verdachten zijn na hun arrestatie verhoord. Op Curaçao wordt dit jaar geen intocht voor Sinterklaas georganiseerd. Dat heeft de organisatie vandaag bekendgemaakt. Normaal gesproken is de intocht een grote gebeurtenis waar duizenden kinderen op afkomen. Maar volgens de organisatoren kunnen er vanwege de coronacrisis beter geen grote evenementen worden georganiseerd. Daarnaast is men bang dat er minder donaties binnenkomen van ondernemers vanwege de slechte financiële situatie door de coronacrisis. Als derde reden stelt de organisatie dat veel mensen in de samenleving het feest van Sinterklaas als racistisch beschouwen. En een kinderfeest moet geen discussie opleveren, zo staat in een verklaring. Werknemers van Santa Barbara Beach en Golf Resort zijn gisteren bij elkaar gekomen. Daar bleek dat een groot deel van het personeel nog steeds in shock is over het aangevraagde massa-ontslag. Ze hadden onlangs nog te horen gekregen dat het hotel in juli open zou gaan voor Curaçaoënaars die waren teruggekeerd uit het buitenland. Maar deze week werd bekend dat Santa Barbara de komende 12 tot 18 maanden dicht gaat. En als gevolg daarvan is er een massa-ontslag aangevraagd voor ruim 300 personeelsleden. Onder de naam Curaçao Can't Breathe is gisteren gedemonstreerd tegen racisme. Dat gebeurde op het Brionplein. De manifestatie was gericht tegen politiegeweld in Amerika, maar volgens de demonstranten komt racisme ook nog steeds op Curaçao voor. Daar werd gisteren tegen geprotesteerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.